van eigentijdsonderwijs in samenhang met de professionele schoolorganisatie. Dit doen we door het organiseren van innovatietrajecten, leernetwerken, trainingen, praktische workshops, eigenlijk alle doelgroepen die er in een school te vinden zijn. Voor meer informatie over het programma kan je altijd terecht op www.voortgezetleren.nl. Naast mij zit Menno Streefkerk van het Gifland College uit Soest. Menno is docent Nederlands, onderwijskundige en voorzitter van de werkgroep Onderwijs en ICT op zijn school. En afgelopen jaar volop betrokken geweest bij het organiseren van het afstandsonderwijs. Menno en ik kennen elkaar via de innovatiegroep Versterken van Afstands- en Hybride Onderwijs vanuit het programma Voortgezet Leren. En daarin werken wij samen met 8 scholen en helpen we elkaar bij het versterken van het afstandsonderwijs. In Voortgezet Leren en deze innovatiegroep staat kennisdeling centraal. Het delen van good and bad practices. En dat is ook wat we vandaag gaan doen. Vandaag staan we stil bij een good practice van het Gifland College. Want afgelopen maart werden we natuurlijk allemaal geconfronteerd met een situatie die wij nog nooit hadden meegemaakt. Het onderwijs moest van de een op de andere dag online worden georganiseerd. En gedurende het jaar kwamen daar nog meer veranderingen bovenop. Leerlingen op 1,5 meter afstand. Leerlingen weer volledig op school, behalve die met de snotneus. Waardoor toch soms wel eens een derde van de klas thuis zat en 2/3 op school. En dit vroeg om erg veel organisatievermogen van alle scholen en iedereen die daar werkzaam is. Het Gifland College is een brede scholengemeenschap voor MAVO, HAVO, VWO van circa 1400 leerlingen. Het was een van de eerste scholen die volledig online ging. En sindsdien hebben ze erg proactief gehandeld. En hebben hun organisatiemodel inmiddels zo ingericht dat zij snel kunnen schakelen tussen verschillende scenario's. En dat is wel nodig, want elke 2 weken is er weer een persconferentie waarin er van de scholen wordt gevraagd om de volgende dag al het onderwijs anders te organiseren. In de komende 25 minuten deelt Menno de ervaringen van het Gifland College over hoe zij het afstands- en hybride onderwijs hebben georganiseerd en wat de belangrijkste randvoorwaarden en leerpunten zijn. De vragen kunnen jullie stellen via de chat en die zal ik dan op een geschikt moment aan Menno stellen. De PowerPoint met de belangrijkste punten uit Menno's presentatie worden ook na afloop gedeeld via de congresorganisatie. Voor zover, dat was mijn kleine stukje, dan geef ik nu het woord aan Menno. Ja, dankjewel Simon. Misschien goed voor jullie om te weten dat ik nu de presentatie zie. Dus als je een vraag of een opmerking hebt, zet hem dus in de chat en dan kan Simon het zien. En die stelt ze dan vervolgens aan mij. Nou, mijn naam is dus Menno Streefkerk en ik werk op het Gifland College in Soest. En Simon zei het al even, hè? We gaan het over de afstands- en hybride onderwijs hebben van ja, eigenlijk zo'n beetje 15 maart tot nu. En in die maanden hebben wij op het Gifland 3 verschillende scenario's doorlopen en die gaan we allemaal eventjes kort langs. En wat goed is om te weten bij die scenario's is dat wij dat hebben opgezet aan de hand van een aantal uitgangspunten. En elk scenario hebben wij steeds geëvalueerd. Dus we hebben steeds enquêtes uitgezet onder leerlingen, onder ouders en onder medewerkers. Nou, daar kwamen dan weer leerpunten voor ons uit en die gebruikten we dan weer vervolgens voor het volgende scenario. Nou, en we zijn nu dus in ons derde scenario aan het werk en we zijn nog steeds niet klaar. We proberen het nog steeds beter te maken. Maar we komen vooruit, zeg maar. Wat ons in ieder geval heel erg heeft geholpen, wat ons echt een vliegende start heeft gegeven, is dat wij behoorlijk aantal randvoorwaarden van tevoren al op orde hadden. Want voordat het 15 maart was, hadden al onze leerlingen en al onze medewerkers al een device. Leerlingen werkten met iPads en medewerkers hadden MacBooks. En we werkten met Microsoft Office, dus de leerlingen hadden toegang tot Word, tot PowerPoint. En vooral voor nu heel belangrijk, tot Teams. In Teams hadden wij al allemaal klaslokalen, virtuele klaslokalen aangemaakt, waar de docent samen met zijn klas in zat.
En dat was eigenlijk ook de online leeromgeving. Dus daar werden ook veel stencils en andere documenten gedeeld. En er werd al gebruik gemaakt van online lesmethodes. Dus dat scheelde. Naast dat we al die materialen voor elkaar hadden, zorgden we er natuurlijk ook voor dat de vaardigheden op orde waren. De 2 jaar daarvoor bestonden uit veel trainingen over effectief lesgeven met devices. Maar ook alle gevaren. Hè? Dus hoe ga je om met het gebruik van zo'n systeem? En medewerkers werden daarin geschoold. Maar we hebben ook in de brugklas het vak ICT en media, waarin de leerlingen vanaf de brugklas dus ook leren om met dit soort dingen om te gaan. Dus leerlingen waren al behoorlijk geschoold in het gebruik van die devices. De organisatie heeft ons ook erg meegeholpen. We hebben Simon zei het al, we zijn behoorlijk proactief. We kunnen snel schakelen. Een schoolleiding die initiatief durft te nemen. Een roostermaker is ook erg belangrijk, die erg flexibel is. En bijvoorbeeld een werkgroep waarin we goed nadenken over wat er kan en wat er niet kan. En dat we een flexibele schoolleiding hadden, dat kwam eigenlijk wel gelijk bij het eerste scenario of het eerste model naar voren. Want eigenlijk op 10 maart kregen wij van onze schoolleiding als werkgroep al de vraag, ga eens nadenken over het scenario dat we straks opeens allemaal online onderwijs moeten geven. Dus wij hadden eigenlijk al een soort voorsprong om na te denken over hoe dat online onderwijs eruit zou moeten komen te zien. En op 14 maart besloot onze rector-bestuurder dat wij sowieso vanaf de week daarna helemaal naar online onderwijs zouden gaan. En pas op 16 maart kwamen volgens mij minister Slob en minister Rutte daarmee. Dus we liepen wat dat betreft een beetje voor. En in ons eerste model besloten we gebruik te maken van een 30-minuten rooster. Normaal geven wij lessen van 60 minuten. En we kozen voor die tijd omdat we dachten, in 30 minuten, als je lessen van 30 minuten maakt, dan is de lesdag wat korter. Dus leerlingen zitten niet de hele dag achter hun device. Daarnaast zorg je er op die manier voor dat er genoeg tijd is om voor leerlingen om gefocust te zijn. In die 30 minuten verwachten wij in ieder geval van de docent dat die op een bepaalde manier interactie had met de docent. Ze moesten in die 30 minuten de leerlingen en de docent in het virtuele klaslokaal zijn, dus in Teams. Elke docent had een apart team met een bepaalde klas. Daar moest een bepaalde interactie zijn, zodat we wisten dat de leerling niet alleen maar kon inloggen en niets kon doen. En als laatste hebben wij vanaf het begin de betrokkenheid van de ouders ingezet en hen gevraagd om aan het eind van de dag de schooldag met de leerlingen ook even door te nemen om te bespreken wat heb je nou per les gedaan en wat heb je daarvan geleerd. Dat ging in het begin best aardig, maar dat is eigenlijk altijd met alles, hè, waar je mee start. Dat lijkt in het begin heel goed te werken. Maar na een aantal weken liepen we toch tegen een aantal leerpunten aan. En een van die leerpunten was omdat we van die 60 minuten naar 30 minuten gingen, dat eigenlijk het vooral heel erg ging over de inhoud. Docenten gingen zich heel erg richten op hun vakken. Die 30 minuten die we minder les gaven, die gingen op aan hoe gaat het met de leerling, hè? Dus de interesse in de leerling, maar ook de wat leukere dingen. Daar werd eigenlijk geen aandacht meer aan besteed. Dus we moesten minder inhoud doen en meer socialisatie en persoonsvorming. En daar kwamen we eigenlijk ook bij het tweede leerpunt achter. Want het contact tussen de mentor en de mentorleerling, tot een laag pitje gedaald. En ook tussen de schoolleiding en hun docenten was eigenlijk te weinig contact. Dus we merkten parallele processen. Er werd minder makkelijk contact gemaakt. Wat we ook merkten was dat die interactie tussen de docent en de leerling, dat docenten het heel fijn vonden
om bijvoorbeeld een filmpje op te nemen en chats te sturen naar leerlingen. Maar leerlingen hadden heel erg behoefte, hè, net zoals wij nu eigenlijk aan het doen zijn, om het live mee te maken. Dus dat was voor ons ook een leerpunt, dat het leerproces echt live moest plaatsvinden. Nou, dan toetsing. We merkten dat toetsing, summatieve toetsing op afstand is gewoon lastig. Dus we merkten dat veel collega's ervoor kozen om werkjes voor leerlingen klaar te zetten. Dus leerlingen moesten PO's maken, andersoortige opdrachten en filmpjes inleveren. En daardoor werden leerlingen behoorlijk overvraagd. Hè. Er ontstond echt een soort 24-uur docent en leerling. Dus we vonden het ook belangrijk om daar een soort afspraken over te maken. En ondanks al onze inspanningen merkten we toch dat er achterstanden ontstonden bij kwetsbare leerlingen. Nou, toen werd het juni. En in juni kregen we te horen dat we weer leerlingen op school mochten uitnodigen, maar wel op 1,5 meter. Menno, ik heb een vraag binnengekregen via de chat van Joris Jurling. Welke interactietools hebben jullie gebruikt om die interactie tussen docent en leerling goed te faciliteren tijdens de les, omdat het team zelf nogal passief is? Ja, in het begin was het dus ook zo passief dat we alleen gebruik maakten van Teams. Maar naarmate we verderop in het systeem kwamen en nu ook, werken wij nu met LessonUp. Dus dat is een heel fijn systeem waarbij je interactie kan organiseren. Een ander systeem wat we gebruiken is Edpuzzle. Bij LessonUp geeft de docent vaak live les en krijg je vragen onderweg, zeg maar, hè, dus om interactie uit te lokken. En bij Edpuzzle neem je van tevoren een filmpje op of je gebruikt een filmpje wat al bestaat en je zet daar onderweg ook vragen om te controleren of leerlingen uitgelegde stof snappen. Maar wat bijvoorbeeld ook een tool is die we veel gebruiken is iets heel simpels als een wheel decide. En dat is een soort rad waar alle namen op staan. Dat rad dat draaien we. En dan komt er een willekeurige naam naar voren. En de vraag die je dan hebt, die stel je dan aan die leerling. En op die manier zorg je ervoor dat leerlingen nog niet precies weten of ze aan de beurt komen of niet, waardoor ze alerter zijn. Mooi, dankjewel. Ja? Yes, dankjewel. Oké, dan ga ik verder. In juni mochten we dus weer op school komen. Toen mochten de leerlingen op 1,5 meter afstand van elkaar in het lokaal komen. Dan moesten wij natuurlijk wel weer even over nadenken. En toen hebben we een systeem bedacht waarin, en je kan het rechtsboven een beetje zien, waarin leerlingen 1 dag op school kwamen en daarna 2 dagen thuis zaten. Dus we hadden de klas in 3 verdeeld. 1/3 kwam op school en 2/3 zat thuis. En dat systeem ging continu door. Dus je kwam de ene week maandag en donderdag, de week daarna dinsdag en vrijdag en de week daarna woensdag op school. De docenten die gaven hun les hybride, wat betekent dat ze dus 12 leerlingen in een lokaal hadden of 10. De camera stond aan, de microfoon stond aan, dus de leerlingen thuis die konden meekijken met die les. Het was natuurlijk enorm prettig om leerlingen weer in de klas te hebben. Wat er onder andere heel fijn aan was, was dat je weer wat makkelijker 1-op-1 gesprekken kon hebben. Maar om dat nog meer te vergroten, starten we elke dag met een go-moment. Een soort dagstart, waarin de mentor gekoppeld was aan de klas. En waarin de mentor ervoor kon kiezen om 1 of 2 of 5 of 10 leerlingen uit te nodigen. Dat kon online of dat kon fysiek. Waarmee die gewoon even een praatje kon maken met de leerlingen om te bespreken hoe gaat het, hou je het allemaal vol, krijg je je huiswerk georganiseerd enzovoort. Dus we gingen ons weer meer richten op die persoonsvorming. De lessen duurden nog steeds 30 minuten, dus de dag was kort. Hè. Er was eigenlijk alleen 's ochtends waren de reguliere lessen. Maar voor de leerlingen die op school waren, organiseerden we 's middags ook een programma. Dat programma dat bestond uit praktijklessen, waar we ons vooral richten op bijvoorbeeld samenwerken.
Dus het stukje socialisatie. Er was ruimte om toetsen te maken. En we hadden ondersteuningslessen, waarin die leerlingen dus extra ondersteuning kregen voor vakken waar ze in die periode daarvoor achterstanden voor hadden opgelopen. Dus was je op school, had je een lange dag. Was je thuis, had je alleen 's ochtends de online les. Dat was eigenlijk heel prettig. Maar we liepen wel weer tegen een aantal leerpunten aan. Onder andere bleek, en dat was natuurlijk ook goed te begrijpen, dat waar we eerst 60 minuten hadden, waren we naar 30 minuten gegaan. Maar ja, dat bleek, voor als je weer leerlingen in het lokaal hebt, veel te kort. Want ja, je hebt toch weer interactie met leerlingen. Je hebt makkelijker gesprekken. Dus die 30 minuten was echt kort. Wat we ook merkten was dat het voor collega's moeilijk was om de aandacht te verdelen over de leerlingen in het lokaal en de leerlingen thuis. Hè. De aandacht zat vooral bij de leerlingen in het lokaal. Wat we daar onder andere op veranderd hebben, is dat docenten gingen differentiëren. Dus er waren docenten die bijvoorbeeld voor de leerlingen thuis een soort opdracht hadden en met de leerlingen in de klas aan de slag gingen. En dat wisselden ze dan door. Of ze vroegen een leerling die in de klas zat om de chat te bemannen, zodat als leerlingen thuis vragen hadden, dat ze dan naar die leerling een vraag konden sturen, zodat die hem kon stellen in de klas. Hè? Een beetje zoals Simon en ik nu ook doen. Dat waren oplossingen voor dit probleem. Maar waar we, en waar we natuurlijk ook tegenaan liepen, was, nou, dus 's middags organiseerden we die toetsuren. Maar je kan je voorstellen dat als op maandag 10 leerlingen komen, op dinsdag 10 leerlingen en op woensdag 10 leerlingen, en dat voor alle klassen, dat behoorlijk wat georganiseerd veroorzaakte. Dat was ook iets waar we wat mee moesten. Nou, toen werd het vakantie. En in de vakantie liep het aantal coronabesmettingen natuurlijk enorm terug. Na de vakantie begonnen wij gewoon weer normaal, zoals we daarvoor ook altijd deden. We merkten al snel, hè, wij zitten in Soest, en Soest zit vlakbij bij Bunschoten onder andere, dat wij in een gebied zaten waar er behoorlijk wat besmettingen waren. En we merkten ook dat we dus in situaties terechtkwamen waarin we bijvoorbeeld 20 leerlingen in lokaal weer hadden en 10 thuis. Dus we kwamen weer een beetje in de hybride vorm terecht van de periode daarvoor, voor de vakantie, die ik net heb besproken. En dat vonden we toch niet zo'n fijn systeem, en vooral niet omdat we er zelf niet zoveel invloed op hadden. Dus de ene dag waren er 20, dan 15 en de andere dag waren er 25. En docenten vonden het niet prettig dat ze niet wisten waar ze aan toe waren. Nou, en we voelden aan dat er wel weer een grote kans zou bestaan dat we de komende periode met school misschien weer naar online onderwijs zouden moeten gaan. Misschien weer op 1,5 meter moesten gaan. We gingen nadenken over een model waarin we snel konden schakelen. Een hybride onderwijs 2.0, zeg maar. En daar hebben we september en oktober voor genomen. En op 26 oktober zijn we daarmee gestart. En dat is dus een model waarin we de 4 verschillende scenario's, die je ook hier in beeld ziet, dat je daar makkelijk tussen kan schakelen. Dus een scenario waarin gewoon alle leerlingen op school zijn. Een scenario waarin we de onderbouw een dagdeel op school laten komen en een dagdeel online onderwijs laten volgen. En de bovenbouw het andere dagdeel op school laten komen en een dag online onderwijs laten volgen. Een scenario waarin de leerlingen weer op afstand moeten blijven. En een scenario waarin de leerlingen volledig online onderwijs moeten volgen. Ik zei al eigenlijk hè, dat model ontwikkeld is om ook een beetje de hybride vorm te voorkomen van de periode voor de vakantie. Dat vonden we niet zo prettig. Een aantal onderdelen van dit model onder andere dat we kozen voor 45 minuten lessen. In fysieke lessen heb je dan wat langere tijd en online heb je wat langere tijd. Dus daarom kozen we voor 45 minuten. We hielden de go-momenten als onderdeel van de lessen. Dus de lessen starten, de dag starten. Met een soort dagstart waarin de mentor in contact kan
met de individuele leerling of met een groepje of met de klas om dingen te bespreken. En ook aan het eind van de dag was er zo'n go-moment geroosterd. En dat kon ook weer online of fysiek. Wij kozen ervoor omdat we behoorlijk wat besmettingen hadden om gelijk vanaf 26 oktober die onderbouw en die bovenbouw te splitsen. Dus de onderbouw die kwam 's middags op school en die had 's ochtends online les. En de bovenbouw die had 's ochtends fysiek les en 's middags online les. En op het moment dat ze die online lessen hadden, werden er theorielessen gegeven. Er was veel interactie in mogelijk. Zoals ik net al benoemde, hè, met de verschillende programma's. Dan 's middags kwamen ze naar school, we hadden een wat langere pauze, zodat de leerlingen naar school konden fietsen of naar huis. En op het moment dat ze op school waren, werden de praktijkvakken geroosterd, waarin dus veel ruimte en tijd zou zijn voor socialisatie, voor samenwerking. Er werden keuzewerktijduren geroosterd, waarin leerlingen hun achterstanden konden wegwerken. Ze mochten daar zelf voor kiezen, maar de mentor kon dat ook, kon ze daar ook voor inschrijven. Er was een toetsuur voor de leerlingen die op school waren. En op deze manier konden we dus makkelijk, hè, want als je alle leerlingen op school krijgt, dan worden die theorielessen ook gewoon in de klas. Als leerlingen op 1,5 meter afstand moesten, dan kon je bijvoorbeeld 2 lokalen of een grote ruimte gebruiken. En dit systeem kan ook behoorlijk goed helemaal online, want de theorielessen blijven online. De praktijklessen, daar konden docenten zelf bepalen van de praktijkvakken of ze dat online wilden of niet. De keuzewerktijd kon doorgaan. We konden snel schakelen tussen die 4 scenario's. Nou, maar ook dit, hè, er blijven leerpunten. Wat we merken is dat de leerlingen best lange dagen maken, onder andere door die pauzes. De online lessen, merken we allemaal, dat doet iets met je motivatie. Het is lastiger om je te motiveren als de lessen allemaal online zijn. Wat er op dit moment de discussie op onze school is willen we dat de leerlingen hun camera aanzetten of hun camera uit? Als de leerlingen namelijk hun camera uit hebben, dat hadden we in het begin, toen dachten we dat dat ook vanuit AVG technisch oogpunt moest. Dan weet je minder goed wat ze aan het doen zijn. Hè? Maar als je de camera's aan hebt, dan kan dat ook weer afleidend werken voor andere leerlingen, doordat ze bijvoorbeeld continu hun achtergrond aan het aanpassen zijn. Dus daar is nu een discussie over. En we blijven merken dat summatief voor toetsing gewoon lastig is, als leerlingen thuis zitten. Want je kan het nooit helemaal 100% betrouwbaar maken. Zelfs als we leerlingen hun camera's aan laten zetten, zelfs als we met dubbele devices werken, is het toch nooit helemaal 100% vergelijkbaar wat er bij de ene leerling gebeurt en wat er bij de andere leerling gebeurt. Nou, dit model hebben we dus al sinds 26 oktober. En sinds 26 oktober hebben we nu 2 veranderingen door moeten voeren. Hebben we snel moeten schakelen. Maar doordat we dit model nu hebben, hoeven we niet meer een hele grote organisatieverandering op te zetten. In eerste instantie was die verandering dat we de examenleerlingen helemaal volledig op school hadden van het eerste tot het laatste uur. Dus die volgden hun theorielessen en hun praktijklessen en hun keuzewerktijd op school. En alle andere leerlingen volgden hun onderwijs online. En sinds deze week moeten ook de eindexamenleerlingen 1,5 meter afstand houden. Dus dat betekent dat we de leerlingen nog wel de hele dag op school hebben. Maar dat ze bijvoorbeeld in 2 lokalen zitten. Of dat we grote pleinen of bijvoorbeeld gymzalen inzetten, waar leerlingen met de hele klas het onderwijs kunnen volgen. Het voordeel hiervan is dus, hè, natuurlijk verandert er steeds iets. Maar omdat we proactief hebben gewerkt, en dan heb je al rekening gehouden met scenario, en dat voelt veiliger voor de school, prettiger voor de school. Merk je dat er sneller wordt geschakeld, dat er geen grote organisatieveranderingen nodig zijn. Dat voelt heel prettig. Natuurlijk hebben we nu ook weer de enquêtes uitgezet en wachten we ook weer op wat leerlingen en wat ouders en medewerkers hiervan vinden. Maar wat we in ieder geval hebben gemerkt de afgelopen maanden is dat collega's enorm veel hebben geleerd en zich enorm aan het ontwikkelen zijn. En dat is in ieder geval wel heel mooi om mee te maken. Dat was mijn verhaal.
Ja, zeker weten. Dankjewel. Ik heb mooie complimenten van Jan en Jaap Klomp over jullie onderzoekende houding. Zou je daar nog wat meer over kunnen vertellen hoe jullie dat onderwijs continu evalueren en bijstellen? Hoe hebben jullie dat georganiseerd? Nou, wat wij doen is, als wij een aantal weken aan de slag zijn met zo'n model, dan maken we een vragenlijst. En die vragenlijst die bespreken we met onze werkgroep, met de schoolleiding. En aangezien ik zelf vanuit de kwaliteitshoek ook aan de slag ben op mijn school, gebruiken we ook de standaard vragenlijsten van bijvoorbeeld kwaliteitsscholen. Die zetten we uit onder docenten, onder leerlingen en onder ouders. En vervolgens evalueren we die en met de informatie die we daar uithalen, passen we ons model continu aan. Dus we proberen veranderingen daarin aan te passen of te gebruiken. Ja. Nou, heel mooi om te zien hoe jullie die continue leercurve zo op gang houden. Jan-Jaap Klomp geeft ook aan wat goed dat jullie alle stakeholders betrekken. Dus leerlingen, ouders, docenten, schoolleiding, continu met z'n allen in gesprek blijven om dat onderwijs zo goed mogelijk te organiseren. Ja, en wat ik daar nog over wil zeggen is dat natuurlijk die vragenlijsten heel erg prettig zijn. Maar we organiseren ook zeker op bijvoorbeeld ontwikkeldagen. Als we materiaal gaan ontwikkelen voor zo'n nieuw model of er verandert weer iets. Nodigen we ook zeker leerlingen uit om ook gewoon echt iets te vertellen. Onder andere in samenspraak met voortgezet leren hebben we bijvoorbeeld een ochtend georganiseerd waarin een groep leerlingen werd geïnterviewd door een collega van ons. Om gewoon ook eens te horen hoe zij het ervaren. En ook dat heeft, door dat echt zo te horen in plaats van alleen te lezen, kan ook een enorme bijdrage leveren. En kan je dan iets specifieks noemen? Dat is een vraag van Petra in de chat. Van wat jullie dan, een concreet voorbeeld van feedback die jullie hebben gekregen, bijvoorbeeld van die leerling waar jullie dat iets hebben veranderd. Ja, nou, net ging het bijvoorbeeld over die interactie. Hè? Dus het organiseren van die interactie. We hebben aan leerlingen gevraagd wat voor programma's en wat voor systemen docenten allemaal gebruiken. En wat zij dan prettig vinden om mee te werken en waarom. Dus en daardoor gaan collega's daar natuurlijk zich meer in verdiepen. Dus dat is een systeem. Wij hadden keuzewerktijd georganiseerd. En dat was in eerste instantie vooral vakinhoudelijk. Dus we hadden ondersteuningslessen gemaakt voor Nederlands, Engels, wiskunde enzovoort. Maar er was ook behoefte aan een plek waar leerlingen zelfstandig konden werken en een plek waar leerlingen konden samenwerken. Dus aan de hand van die behoeften hebben we die momenten ook gecreëerd. Dus ruimtes waarin leerlingen en individueel kunnen werken en waar leerlingen in groepjes kunnen werken, samen kunnen werken. Ja. Onder begeleiding van een onderwijsassistent. Ja, mooi. Dankjewel. Ja, heel mooi om te zien hoe jullie die feedback van die leerlingen zo gebruiken. Van Laura nog een vraag gekregen over wat zijn de systemen die de leerlingen fijn vinden. Heb je daar al wat informatie over? Qua wat voor systemen bedoel je? Dat zouden we even aan Laura moeten vragen. Ja. Dus Laura, wat voor systemen bedoel je? Gaat het dan over programma's zoals wat ik net vertelde? Of misschien heb je dat gemist, dat kan. Maar dat is een programma zoals Lesson Up. Dat vinden leerlingen echt heel fijn om mee te werken. Omdat ze dan continu bevraagd worden over hetgeen wat ze net hebben geleerd. Lesson Up is soms misschien wel fijner dan wat je normaal in de les doet. Hè. Normaal vraag je in de les 1 of 2 leerlingen om iets uit te leggen. Maar dan moet de hele klas reageren en er zijn echt veel verschillende vraagmogelijkheden. Dus dat is een prettig programma als je live wil werken. Sommige collega's vinden het ook fijn om van tevoren een filmpje op te nemen. En dan is Edpuzzle een prettig programma, want daarin kan je onderweg vragen stellen aan leerlingen. En kan je dus achteraf ook checken, heeft de leerling de inhoud begrepen? We hebben nog 10 seconden, Menno, dus ik ga je even onderbreken. Ja. Dit is ook natuurlijk weer terug te kijken en de presentatie wordt gedeeld. Dus die komt ook jullie kant op.
En dan met betrekking tot de toetsing, dat is nogal een, daar zijn we nog over met elkaar in gesprek, hoe kunnen we dat zo goed mogelijk organiseren. En komende woensdag zitten wij weer met de innovatiegroep bij elkaar met 8 scholen, waar we gaan uitwisselen hoe andere scholen dat organiseren. Nou, ook weer de expertise van Kennisnet ingeschakeld. Zo hopen we met alle partijen in het onderwijs ook die online toetsing goed te kunnen organiseren. Hey, Menno, dankjewel voor jouw verhaal. En dan wens ik iedereen nog een hele prettige dag verder. En dan stuur ik jullie volgens mij nu allemaal weer terug naar de kantine.